Dirk, wat is dit? Hey mensen, top dat jullie weer kijken. We hebben onze tank leeggeruimd en we hebben een heleboel onderdelen eruit gehaald waar we ook nog wel wat aandacht aan moeten besteden. En hier zeg maar hebben wij alle tanks liggen die erin zaten en ook een paar die we er los bij hebben gekregen. Die nemen nogal veel plek in. Dus wat we eigenlijk willen doen is deze al helemaal in orde maken. En dan zodra dat we de tank terug hebben van het zandstralen en het coaten, dan kunnen we al die zooi gelijk terug inknutselen. En dan scheelt dus gelijk een boel ruimte. Dus dat. Laten we eens even kijken hoe slecht ze zijn. Ja, de tanks die hier liggen, dat zijn degenen die allemaal voorin zaten. Kijk, deze zaten echt helemaal voor in die punt, naast de bestuurder. Daarachter zitten deze twee tanks. Dat zijn die dingen waar die granaten in geschoven zitten. En nou hebben onze kijkers ons verteld, dat is als daar op het panzer wordt geschoten en er springen van die gloeiende stukken naar binnen. Die springen dan door die dieseltank heen en ja, dan wordt dat al een beetje geblust als het ware. En dan zo kun je dus voorkomen dat je munitie ontploft die daar binnenin zit. Er zit wel wat oppervlakkige roest op, niks dramatisch. Maar deze die hier ligt, kijk, dat is minder goed. Daar is wel wat laswerk aan. Ja. Maar goed, dat stelt nog niks voor als we even gaan kijken naar deze meneer hier. Er zit een schroevendrager in. Ja, deze tank die zat dus achterin in het crew compartment. Hoe heet dat eigenlijk? Hoe heet dat waar de mensen in zitten in het Nederlands? Crew compartment, ja. Die zat dus daar achterin. Die is hier doorgerold en ook hieronder. Kijk aan joh, hier zat ergens ook een gat, meen ik. Ah, ik zei het toch? Ja, nu zit er zeker een gat in. Ja, maar dit is... Ja, en kijk hier. Die tank die zit vol met zand. En goudstaven natuurlijk, want die hebben we nog niet gevonden. En in die tank zitten altijd goudstaven, heb ik me laten vertellen. En die hebben wij nog niet, dus die moeten hierin zitten. Er zit gewoon een heel stuk koeweit in. Ha! Nou, oké, en dan hebben we nog een paar hopeloze gevallen. Dit ding. Daar is het tankje wat voor naast de bestuurder zat. Ja, die zit vol met beton. Dus dat is wel helemaal een hopeloos geval. Dat is eigenlijk jammer, want het tankje is eigenlijk hartstikke goed. Maar ja, hij zit wel vol met beton. Dus we gaan hem openslijpen. En dan het beton eruit halen. En dan hopen we dat we weer terug netjes in elkaar kunnen lassen. Zoiets. Duidelijk, ik denk we gaan die tanks ontroesten. Die gaan we onderkwatselen met verf. En deze die moeten we lassen en daarna schilderen. Ja, er zitten overal van die kleine gatjes in. Nieuwe bovenkant erin. Ja, ik denk dat dat het verstandigste is inderdaad. Laten we hem hier zo langs die rand gewoon afslijpen zo. Pakken we dit nog mee zo. En dan daar. Zo denk ik dat. Dan kunnen we hier aan die dikke rand lassen. Dat is wel fijn, dan stoken we zomaar niet doorheen. En hier kunnen we gewoon overlappen natuurlijk. Laten we een stukje eroverheen vallen. Lassen we hier mooi dicht. Bij nader inzien gaan we die plaat nog een beetje groter maken. Kijk hier. Dus we maken hier een zetting en we lassen hem helemaal tot in die rand. Oké, dat komt goed. Volgende. Nou, deze tank is echt veel beter dan die. Misschien heeft het ermee te maken dat deze tank, dat daar net water op kon komen en deze niet. Ja, deze tanks zijn eigenlijk ook gewoon goed. Op dat deukje na. Zie je straks niet meer. Laten we eens beginnen met deze. Kijk dan, het handvat werkt gewoon weer. Hij is wel dunner, maar dat maakt niet uit. Tot daar is het wel oké, maar hier begint de ellende. Dit is de streep. Oké. Yes! Laten we een stuk eruit slijpen en dan goudstaven in ontvangst nemen. Hier zitten ze in. Daar zitten ze in, er kunnen er ook veel in zitten, jongen. Ze zijn gewoon bruin. Wat is dit? Wacht eens eventjes. Als hier maar zo'n mopje beton in zit, zou dat dan daar ook niet zo zijn? Moment van de waarheid.
Dat is een stuk lichter, zonder al die goudstaven. Haal hem maar uit, hoor. Doe ik. Kijk! Oh, langs binnen was hij nog zo mooi, zie je dat? Zo, de puzzel is compleet. Daar moeten we even wat nieuwe plaatjes voor maken en dan kunnen we elkaar lassen. Volgende. Nou, laten we de bovenkant er maar eens uitslijpen en dan kunnen we er een nieuwe plaat in lassen. Maar voor we hier aan gaan slijpen, gaan we een beetje vullen met water. Want ja, er zit natuurlijk nou nog wat damp in van de diesel die erin heeft gezeten. Ja, kan natuurlijk ontploffen. Nou is diesel niet zo link, maar we gaan het risico niet lopen, dus we vullen hem even met water. Daar gaat hij dan. Zo. Op aan de hoek is. De puzzelstukjes. Oh, zie je dat nou? Mooi hè? Past perfect. Oh, mooie brandstoftanks worden dit weer. Vastbakken, tanks maken en daarna kwasten. Dirk, wat is dit? Ja, dit is een, Ik dacht dat jij al die granaten eruit gehaald had. het is een Irakese rookbom, dit. Ja, ik denk het ook. Kijk eens. Die speelt verstoppertje. Poeh, ja, daar liggen dingetjes in te gloeien. Daar ligt wel iets in hoor. Ja, dat moet wel. Maar geen granaten meer, die waren er wel uit. Hij is klaar. Daar zit veel ingelast. Wat denk jij? Zou die in één keer dicht zijn? Jij denkt van niet, hè? Nee, dat kan ik niet geloven. Het is wel heel mooi gelast. Oh jee, oh jee. Het is een soort van stoeptegel. Kijk, dat hadden we dus besteld. Hoppa. Hey! Duurt te lang. Kan niet dat hij in één keer dicht is. Dat doe ik dan. Nee, ik denk het ook niet. Ik zie water komen hier eens. Bij de test. Ja. Wat denk je? Ik denk dat het dicht is. Ja. Zonde hè? Dit kan je ook prima in je auto opstoken. Ja, niet exact, maar ik vind hem best in de richting komen. Oh, netjes hè? Kijk nou. Ja, ja. Die druiper die zat er al. Die zat in de oude verf eronder. Ja? Ja, ja. Grond valt. En deze tank die gaan we niet meer repareren. Maar we wilden eigenlijk wel die vuldop nog eruit zien te halen. Maar iemand heeft die dichtgelast.
als een nieuwe. Ik geloof gewoon dat jij niet sterk genoeg bent. Nee, dit gaat goed zo. Hij zit gewoon los. Ruim eruit hoor. Ja hoor. Wow, moet je kijken wat een mooie brandstoftanks. Woehoe! De interne brandstoftanks zijn weer helemaal tip-top in orde. Moet je kijken. Deze. Hele nieuwe bovenkant ingelast. Deze. Doormidden geslepen, zand eruit, beton eruit, schroefdraad helemaal schoongebikt. Een dop ervoor erbij gezocht. Netjes in orde. Deze. Dat was een makkie, dat was alleen maar schilderen, net als die. Moesten we wel even zelf verf voor mengen, want ja, het is een beetje een raar kleurtje. Maar ik ben niet ontevreden. Het lijkt wel weer net echt. Hè? Hey. Ja, en dit hier. Dat was echt het meest hopeloze geval wat ertussen zat. Die zat en vol zand en beton in de hals. En dan zat hij ook nog vol met gaten geroest. Dus die hebben we dus eerst helemaal leeg moeten maken. De hals schoon moeten bikken daar bij de schroefdraad. Pats, pats, pats. Al die beton eruit. Een dop ervoor bij moeten zoeken. Een hele berg gaten dicht moeten lassen. En ook weer opnieuw geschilderd. Maar het ligt allemaal klaar. Dus wat ons betreft kan die tank hier naartoe komen. Dat je helemaal klaar is. Gestraald en gespoten. En dan kun je gelijk de tanks erin. Vet man. Hey mensen. Als je nou op de hoogte wil blijven van ons project. Abonneer even. En bedankt voor het kijken. Tot de volgende.